Hey, je denkt misschien wat ziet Jennifer eruit en ja, dat klopt, want ik werd filmd door een warmtecamera. En zoals je hem zag, ik had best wel heel koud, want ik zit namelijk in een koelcel. In deze video ga ik uitzoeken of een oorzie warmte de verzorgen kan dat ik zelfs warm worden kan. En nee, dat idee dat haak net zelf toch. Dat haakt namelijk jatten van de keizerpingvins. We gaan dus in deze video een soort van mega grutte groepsritual. Het is de bedoeling dat we dus een grutte cirkel om mij heen meidje. En je knuffel je dan eerst mij en dan ook hoor. En dan bloeien we 4 minuten zo steen en dan kan ik via deze warmtecamera zien of je ervoor zwaar kennen dat ik warmer word. Nou, kom maar dan. Kom lekker dichtbij, maatje, een grutte cirkel, een beetje goed verdelen. Ik ken het net precies zien van nou hier. Oké, even zien. Op dit moment is mijn temperatuur 31,4. Ik heb het nu al bloedje heet. Ik heb voor je informatie, ik denk ongeveer een kwartier in een koelcel zitten. Om te zien wat, ja, om te zien wat er gebeurde. Ik kan je wel even zien laten. We zijn nu allemaal vrij oranje. Maar het is echt vooral hieronder heel warm, hè? Hierboven valt het op zich wel mee. Maar we gaan heel even met deze warmtecamera naar beneden. Ja, de buitenkant is heel koud. En daarom, dat is een hele goeie Ilse, aan de buitenkant is het heel koud. En daarom wisselen die pinguïns dus terug. Dan gaan ze dus van binnen weer naar buiten en weer naar binnen en naar buiten. Keizerpinguïns binnen extreem goed om zichzelf in ijskoude Antarctische winters warm te houden. In de grutte groepen die ze meidje, maar soms wel honderden vogels tegelijk, scoren ze elke keer in, maar ze kunnen er net heel lang steen bloeien, want dan worden ze te heet. Nou, en hoe gaat het hier? Ben je wel een beetje warm? Ik zal nog even zeggen. Het voelt wel een beetje vreemd, want het is natuurlijk nooit mijn safvolle meesken op zo'n linkse romte. Want we staan wel echt met de neus in elkaar hoor. Schoon nog eens een beetje in. Even gezellig nog een beetje. Ja, oeh! Nou, volgens mij spelen we hier nu al wel 4 minuten. Dan hebben we die begonnen. En ik wil het net zeggen, maar het begint je een heel beetje te stonken. Oké, nou dan gaan we het laatste dingetje doen. En dat is dat ik nu meet dat ik ongeveer 36 graden ben. Dan tel ik straks tot 3 en dan ga je hem achteruit. Dus eigenlijk zo snel mogelijk bij me bij. En dan ga ik dan op de warmtecamera zien of het nog effect heeft. Snap je het idee? Oké, dan gaan we in 3, 2, 1, ja maar. Oeh! Oh, wat koud! Oh, ik heb het nu heel koud. Oh, wat stom. Oké. Ja, het zakt met 10. Ik zie het correct boven de 30. Ik ga nu naar 24, 24, 23. Het zakt gewoon met 10. Oké, het werkt dus wel echt. En wij als meesten kennen dus een soort van Antarctische pinguïns wezen. Keizerpinguïns. Ik denk dat we ongeveer 10 graden verschil hebben. Is misschien een beetje overdreven, maar op een gegeven moment zie je het in de 36 graden. En toen ik alleen nog stond, rond de 24. Applausje voor jezelf, want fantastisch. Dit was alweer deze video voor deze week en tot een andere keer. Hoi hoi!